belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het systeem met de QR-code op Curaçao werkt niet overal zonder problemen. Dat meldt de Extra vandaag. Het is geïntroduceerd om ervoor te zorgen dat bij evenementen met meer dan 100 mensen alleen mensen binnen kunnen komen die volledig gevaccineerd zijn. Die hebben een QR-code aangevraagd. Maar afgelopen zaterdag ging het mis toen een man bij een evenement binnen wilde komen. Hij is volledig gevaccineerd en heeft een QR-code, maar het systeem herkende die code niet en daarom verscheen er error op het scherm. Met als gevolg dat de man niet naar binnen kon en zijn geld voor het ticket kwijt is. Minister-president Gilmar Pik-Pisas heeft gisteren aangekondigd dat vanaf vandaag de avondklok wordt vervroegd. Die geldt niet langer meer vanaf 1 uur 's nachts, maar vanaf 3 uur tot 4:30 's ochtends. Restaurant, winkels en uitgaansgelegenheden die daarvoor een vergunning hebben, mogen daarmee langer open blijven. Volgens Pik-Pisas is het aantal besmettingen al enige tijd relatief laag op het eiland en liggen er nog maar weinig coronapatiënten in het ziekenhuis. Als iedereen op Curaçao zich aan de regels houdt, zal in december de avondklok waarschijnlijk volledig worden opgeheven. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Al geruime tijd ligt het aantal coronabesmettingen op Curaçao rond de 100. Gisteren waren het er 104. Er liggen 4 mensen met corona op de intensive care van het ziekenhuis. Dat betekent dat de druk op het ziekenhuis aan het afnemen is. En daarom heeft het CMC besloten om de openingstijden te verruimen. Mensen kunnen nu op bezoek tussen 11 uur 's ochtends en 1 uur 's middags en tussen 5 uur 's middags en 7 uur 's avonds. Niet meer dan 2 bezoekers per patiënt en een mondkapje blijft natuurlijk verplicht in het ziekenhuis. Minister-president Gilmar Pik-Pisas zei gisteren tijdens een persconferentie van de overheid dat hij het opvallend vond dat zijn voorganger Eugène Ruggenaat en voormalig minister van Financiën Kenneth Gijsberta keer op keer hadden aangegeven dat Curaçao nog de beschikking had over fondsen. Maar toen wij aantreden als kabinet Pisas 2 zagen we al snel dat de landskas helemaal leeg was. We moeten daarom inventief zijn om te zorgen dat er weer nieuw geld binnenkomt en dat de economie zo goed mogelijk gaat draaien, aldus Pisas gisteren. Minister van Financiën Javier Silvania betreurt het dat zijn voorganger keer op keer heeft gezegd dat de 10% korting op de duurtetoeslag van pensioenen van tafel is. Dat is niet waar, aldus Silvania. Ik heb gezocht naar bewijs, maar volgens Nederland is er nooit een akkoord bereikt over het afschaffen van die korting. Nederland gaat er daarom vanuit dat we gaan korten. Curaçao wil dat niet en is op zoek naar mogelijkheden om op een andere manier te bezuinigen. De Extra schrijft vandaag over de problemen die de Colegio Erasmo aan de Caya Havana heeft met de wateroverlast. Als het geregend heeft is het bijna onmogelijk om de school nog binnen te komen of uit te komen. De Extra plaatst vandaag verschillende foto's van wateroverlast.
De school vraagt de overheid met een oplossing te komen voor dit probleem. Prinses Beatrix bezoekt Curaçao op 25 november. Ze blijft tot zondag 28 november op Curaçao. Het bezoek staat in het teken van 25 jaar samenwerking tussen natuurorganisaties binnen de Dutch Caribbean Nature Alliance. Verder zal Beatrix verschillende activiteiten van sociaal-maatschappelijke organisaties bezoeken en kijken naar de impact van de coronapandemie op het eiland. Gastvrouw van het bezoek is gouverneur van Curaçao, Lucille George Wout. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.